Als het klaar bent met het scenario, zus de beelden misschien al heel voor die. En is het tijd voor het maken van een storyboard. Elke scène die het betocht hast, moet opgedeeld worden in shots. Er binnen 3 basisshots. De close-up, de medium shot en een totaalshot. In een storyboard wordt van elk shot een plaatsje maken. Zij ze duidelijk welke opnames je maken mast. Elk shot van de scène tekent in het storyboard. De eerste tekening is het eerste shot. Scène 1, shot 1. Het tweede shot wordt in het volgende frame tekenen. Scène 1, shot 2. Onder het shot zet in één zin wat er gebeurt. Denk erom dat de shots binnen één scène afwisselt. Kies net waar dezelfde uitsneden achter elkaar zetten. Na een close-up komt dus altijd een medium shot of een totaalshot. Hoe meer shots, hoe spannender het een filmpje wordt. Sas zocht mijn filmpje eraan stuurt. Shot 1. Timo rent naar Isa. De camera volgt. Shot 2. Isa zit te lezen. Shot 3. Timo draait naar de camera en docht de vinger voor de molen. Shot 4. Totaal Isa. Leest. Timo komt dichtbij. Shot 5. Timo tikt Isa op de rug. Isa draait, schrikt, zit op en ze rennen voort. Shot 6. Grut totaal. Timo en Isa rennen together voort. Het shot uit.